En niet eens zo lang geleden. Is er hier iets aan de hand? Uit het brand? Wat zie ik daar? Zijn mijn vriendjes in gevaar? Zit het bos vol boze beesten? Of je huis vol gekke geesten? Hoe zou het gaan vandaag? Misschien wordt het wel feest. We zijn terug van weg geweest. De jongens en meisjes onder jullie die net zo van de natuur houden als ik, zullen vast ook wel in 's ochtends vroeg zijn opgestaan om gewapend met kaplaarzen, waterdichte regenjas en een pakje brood naar het bos te gaan. Ik geloof onmiddellijk dat jullie daar stuk voor stuk de meest wonderschone taferelen hebben aanschouwd. Maar ik weet zeker dat je het volgende nooit eerder hebt gezien. Let maar eens op. Karamba, ik heb van mijn leven nog nooit zo hard gerend. Nou, ik kan niet meer. Woei, maar we hebben die rode mieren wel goed tuk gehad. Een tukkie doen, dat is een goed idee, Ozo. Want ik heb me daar in slaap. Doe het licht maar uit. Nou, ze dachten zeker generaal Ozo even te grazen te nemen. Nou, mooi niet. Dan moet je wel heel erg uitgeslapen zijn. Goed, Ozo duikte zonder de dekens. Ja? Ja? Maar ik wist helemaal niet dat we dekens meegenomen hadden. Ja. Nou, deze deken is geloof ik voor zichzelf begonnen. Ik geloof dat ik beter aan Ferdi's kant kan gaan liggen. Ja, oh, het is zich niet pluis. En ik heb een neus voor dat soort zaken. Ja? Ah, daar ging! Mooi! Huh? Wacht op mij! Ik ben geen mier, ik ben een houtworm! Zien en mijn memoires schrijven. Stil! Je bent nog lang niet dood en misschien zijn we hier wel veilig voor de miereneter.
We zijn niet dood. Wel, nee, katten hebben 7 levens. Nou, wij wel 10. Haha, nou, Alfons, ik dacht even dat die miereneter ons op zou eten. Maar jij had hem vast zwaar op zijn maag gelegen. Eiten? Ik heb trek als een miereneter. Hé, wat een rust. Ja, dat moet gevierd worden. Maar helaas heb ik mijn picknickmandje vergeten. Dan maar met een levenslied. Een lied uit het leven gegrepen. Ja, Ferdy, heb jij nog die gitaar in je binnenzak? Ja, en dit liedje heet gewoon een leuk liedje. La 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 la. Kijk wat waait daar in de lucht. Is het soms een fladdervogel die zijn kootje is ontvlucht? Nee, het is geen vogelbeestje, maar een heel leuk liedje. Het is een lied van la la la, alleen een melodietje. En dat gaat van la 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 la. Zeker niet. Kijk eens vlug achter die boomstam of je daar de woorden ziet. Ha, daar heb ik ze gevonden, maar ik weet niet wat ik lees. Dit wordt wel een gek refreintje. Lijkt een beetje op Chinees. En het gaat van...